Kijk, u ziet hier de kraan die de woning gaat slopen. Hier hinkt een paar weken geleden nog een trillingsmetingapparaat van BBC Vrijswijk. En aan de achterzijde ziet u de geluidswerende wand die is opgetrokken ten behoeve van deze woningen. Maar dat is eigenlijk al niet meer nodig, want de woningen worden in puin geslagen of gesloopt. Dus wij als bewoners vragen zich dan ook eigenlijk af wat hier eigenlijk weer aan de hand is. Dat kan ons ook niemand meer vertellen.